Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optredens van Drops of Green, daar komt het hier al bij. Optreden van Andert Tysma, solist. En het bijzondere verhaal van mei Maria. Noardewyn live, Noardewyn live, Noardewyn live, bij Willem de Vries. The sober men of plenty, and drunkards barely 20. Men of over 90 who have never kissed a girl. Give me a random over, from Orkney down to Dover. We'll roam the country over, and together we'll face the world. There are those who claim enjoyment of merciless employment. Their vision was employment since the minute they left the school. To scrape and save and ponder, while the rest go out and squander. To see the world and wonder, further happier as a rule. The sober men of plenty, and drunkards early 20. They're men of over 90 who have never kissed a girl. Give me a round and over, from Orkney down to Dover. We'll roam the country over, and together we'll face the world. I go through all the nations, so delight in all creations. Enjoy the wee sensation where the company they behind. When pardon was no pleasure, we drunk another measure. The good prince that we measure, further always on our mind. The sober men of plenty, and drunkards barely 20. They're men of over 90 who have never yet kissed a girl. Give me a round and over, from Orkney down to Dover. We'll roam the country over, and together we'll face the world. You bend with arthritis, your bowels have got colitis, you got bronchitis, and you're thinking it's time you die. You've been a man of action, you're lying there attraction. We get some satisfaction, thinking, geez, at least I tried. The sober men of plenty, and drunkards barely 20. They're men of over 90 who will never kissed a girl. Give me a round and over, from Orkney down to Dover. We'll roam the country over, and together we'll face the world. The sober men of plenty, and drunkards barely 20. The girl, give me a round and over, from Orkney down to Dover. We roam the country over, and together we'll face the world. The sober men of plenty, and drunkards barely 20. The men of over 90 who have never yet kissed the girl. Give me a round and over, from Orkney down to Dover. We roam the country over, and together we'll face the world. Ja, wauw, wat een begin. Ja, ik weet altijd wel blij van dit soort muziek. Ze komen die al wijze heet Drops of Green. Februari sinds ik er voort maar even bij, komen ze wennen Friesland af van een aantal optredens. En hier van de leden zie je het in de groep de Kilkennies. Ierse muziek. Zouden wij, eerlijk wezen, graag Ierse muziek jaren willen. Goed, straks meer. We praten ook nog even in de piep vol meisje. Eerst even een bijzonder verhaal. mei Maria, echte naam is Maaike. Die komt van Skilge. Ze is een tijd behoorlijk slim ziek geweest. Ja, en wat doe je dan als jong famke? Dan wil je eigenlijk opsluiten in een slipkamer. En dan krijg je een boom met je bed. Goed, inmiddels is ze aardig opgeknapt. Had een aantal producers om haar in te verzamelen. Er komt een EP uit, Bad Ties. En een nieuwsgierige kunstenaresse en jongeres is ze intussen geworden. Ik had door mei Maria. Zie ik het maar eens even op de streamingdiensten. Ik had haar opzocht in haar nieuwe webplak. Want ze komt dus van Skilge, is naar Grains verhuizen. En daar werkt ze in haar muzikale carrière. Zij vertelt het verhaal in een Grainse park. Het verhaal van mei Maria. Ik zie mezelf eigenlijk als een soort ongoing experiment. Ik zie het zelf eigenlijk zoals dat. Ik merk dat in mijn artiestenschap kan ik eigenlijk een soort de laagjes van wie ik ben, een soort afbellen. En dan kom ik iets tegen en dan duik ik erin. En dan creëer ik daar helemaal een wereld van. Zodat ik dat helemaal kan beleven. En dat helpt me eigenlijk om comfortabel te zijn met wie ik ben. En ik hoop dat het ook een soort mensen wat meer ruimte geeft om ook expressiever te zijn. En dat je niet één ding hoeft te zijn. Ik
had vroeger als kind best wel een beetje last van agressieproblemen. En nu weet ik dat het kwam dat ik gewoon heel hooggevoelig was. En ik wist niet wat ik met mijn emoties aan moest. Dus dat liep heel hoog op en dan knapte er iets en dan werd het fysiek. En toen op een gegeven moment werd het een beetje een probleem, ook thuis. Ik ging vechten met mijn zussen en zo. En toen zei mijn moeder, oké, misschien moet je gewoon naar de achterdeur gaan en gaan schreeuwen. Zodat het vocaal wordt in plaats van fysiek. En toen kwam ik er gedurende de tijd achter dat zingen hetzelfde effect had. Dus dat ik daar gewoon heel erg mezelf in kon uiten. En dat ik er rustig van werd. En dat is eigenlijk alleen maar gegroeid. En eerst was het heel vals. En toen, met de jaren werd het iets beter. Ja. Boy, I get tired. Do you hear me as I scream at the altar in your dream? Offering my blood to others. In mijn tienerjaren ben ik heel lang fysiek ziek geweest. Dus ik zat eigenlijk gewoon thuis in mijn kamer. En mijn wereld was heel klein daardoor. En daar was niet heel veel vooruitzicht in. Tot ik op een gegeven moment, toen werd ik 18. Toen begon het opeens beter te gaan. Wat een beetje onverwacht was eigenlijk. En toen heb ik vanuit gewoon de wereld, vanuit Nederland, heb ik een coach gekregen om een beetje te gaan verkennen, oké, wat nu? Want ik was uit het schoolsysteem gevallen. En ja, ik moest weer een soort gaan kijken wat ik met mijn leven kon beginnen. En toen heeft hij eigenlijk de vraag bij me neergelegd van, wat wil je nu als alles kon? En toen merkte ik eigenlijk aan mezelf, ja, eigenlijk wil ik gewoon zangeres zijn. Hands around the golden sun. De hele EP gaat dus over mijn relatie tot het bed. Want ik ben dus heel lang soort gekluisterd aan het bed geweest. En daarna kwam ik er eigenlijk achter dat het bed voor mij best wel een soort moeilijke plek is. Maar ook wel een plek van herstel, want je slaapt en je rust uit. En ook wel een plek waar je dan ook gewoon gaat verkennen op een gegeven moment. Want ja, op een gegeven moment komt er intimiteit bij kijken. En voor mij, we hebben eigenlijk de hele EP dus gemaakt over het verwerkingsproces van een moeilijke periode. En ook hoe dat later ingewikkeld werd in relaties. En toen kwam ik eigenlijk op een punt dat ik het ook wel belangrijk vond om een soort van sleutelmoment daarin te verwerken wat voor mij heeft geholpen in het weer beter voelen en ook een betere relatie met mijn lichaam weer te ontwikkelen. Want dat was dus inderdaad op een gegeven moment een beetje ingewikkeld, want het was een negatieve plek en dat moest weer positief worden. En voor mij kwam het eigenlijk een beetje op een gegeven moment dat ik me besefte dat ik fysiek niet heel veel daarom kon veranderen, maar mentaal wel. Dus toen ben ik heel hard gaan werken aan een soort van self-care. En ik ging dus inderdaad zelfportretten schieten om een soort van mezelf mooi weer te vinden. En op een gegeven moment, ik wilde ook niet meer bang zijn voor mijn lichaam. Dus daar kwam op een gegeven moment ook een soort van solo seks bij kijken. Want het nummer gaat dus over masturbatie. Omdat ik heb gemerkt dat of in ieder geval om me heen merk heel erg dat het een taboe onderwerp is. En er zijn zoveel nummers over intimiteit met anderen, maar eigenlijk helemaal niet over de relatie met je eigen lichaam en hoe dat eruit ziet. We hebben voor dit jaar en dus voor deze tour, hebben we backing track en mijn drummer Filip Mozetic. En dat is voor nu heel leuk en het werkt ook goed, merk ik. En daarna gaan we kijken voor verdere banduitbreiding.
Ja, hoe sfeervol was het? Andert Tysma. Ja, via kwam ik erachter dat deze man fantastische muziek maakt. En ik maak het trouwens al een hele tijd. Tot zijn 18e had hij in Noardewyn. En hij gaat eigenlijk de hele wereld door. Berlijn, Amsterdam en Leeuwarden. Gelukkig ik ben in de studio. Goed, dat is het verhaal van Andert Tysma. En ik live muziek. Nou, we gaan even praten over live muziek. Binnenkort een mooie, wat liefste podia in Friesland. En een die ik heel sympathiek vind is in Haas. Is nog net heel lang hier trouwens. Ze doen programma films, maar ik met live muziek. En we hadden verhalen al losdien. Vanwege een orenprogrammering. En er zit weer een nice seizoen om te komen. Ik had namelijk over teäter Milûk. De programmeur en muzikant daarbij is Rob Tagema. Mooi dat je er best, Rob. En toen was die muzikale maat Johannes meegenomen. Ja, goeie. Beide muzikanten. Jazeker. Ja. Hoe is het? Ja, goed. Ja? We hebben weer zin, hè? Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. In de agenda, 4 oktober. De eerste keer weer in Milûk. Eerst maar even wordt het weer een hele serie van live muziek migjes? Ja. En eigenlijk is dat altijd de laatste zondag van de maand. Maar door een foutje in de programmering doen we nu de eerste zondag van de maand oktober. En dan ook meteen de laatste zondag van de maand oktober. Dus we hebben in oktober 2. Ja. Johannes, even het concept is eigenlijk heel simpel. Je hebt nodig eigenlijk een gast uit. Ja. En daar ga je mee spelen, hè? Ja, dan van tevoren doet Rob even wat werk voor het repertoire wat we dwanzelen. En dan noemen ze weer even uitwisselen via MP3 en YouTube en weet ik het. En dan is het op snel bij hem komen. Even 2 uur repeteren en dan los. Ja. Ja. Zoals het vertelt, klinkt heel simpel. Ja. Maar dat is net, hè? Nee, Rob bereidt het straks ongelooflijk goed voor. Ja, maar toch al die muziek van elke keer weer hele diverse gasten. Dan zit je maar in de jazzhoek, dan weer in de orenhoek van de muziek. En dan, dat pas wel even oppakken. Ja, dat is. Maar goed, de sport en de uitdaging is eigenlijk dat je goed concentreert erom beginnen. Ja. En vanaf dat de snij begint, maar opbouwen en alles, dan de concentratie die is enorm. En dat krijg een extra, wat zeg ik zeggen, dan krijg je een mooi kansje aan de live sfeer. Ja. Rob, we hebben je verkeersen. Ik bedoel, ik kan gewoon een band uitkiezen. Of zei ik ga een jongeres of een zanger op tegen. Neem die eigen begeleiding met mij. Maar je mag echt duidelijk zijn. Nee, wij zijn de begeleiders. Ja, klopt. En zij moet komen. Ja, dus wij zijn met z'n drieën. Wij spelen altijd. Ja. En zoals op 5 oktober hebben we gewoon een hele goede zangeres. Eline Gemerts. Die kinderen hebben we Teus Nobel, dus een trompetist, jazztrompetist. Maar daarna hebben we een kwartet, bluegrass kwartet. En dan gaan we daarmee battelen. Dus dat wordt ook hartstikke leuk. Ja. Maar goed, studeren dus. Ja, het is, je moet het wel een beetje voorbereiden. Ja. Maar goed, muzikanten onderling. Ik denk dat dat eigenlijk een beetje het idee is natuurlijk. Je treft echte muzikanten en mensen die denken... die kunnen misschien ook wat improviseren. Of lijkt het toch vaak wel heel goed vast, Johannes? De artiest die maakt het uit hoe het spelen. Die is wel een beetje de basis. Ja, maar het is wel zo, de arrangementen die komen wel van Rob. Ja, dus het is een beetje een samenspel. Ja.
What a hell of a job. Ja, maar dat is hartstikke leuk. Ja. Hoe lang duren die sets meestal? We spelen meestal een concert van 2 sets van 3 kwartier ongeveer. Ja. Nou. En dat, moet aan de bak. Ja. Maar de mensen klappen heel lang, hè, dus het scheelt weer 3 nummers. Ja, hoe langer het applaus, hoe beter het is. Ja. Milûk, toch ik wil even de locatie van naar voren naar Helly, want dat bestaat nog net zo heel lang. Maar gelukkig is er in Haas weer een cultureel podium. Ja, en een prachtpodium. En het is een hele mooie nek, hè? Ja. En dit is ideaal voor muziek trouwens? Daar is de akoestiek, net zoals hier, is het daar ook echt helemaal aangepast aan live muziek en zo. Want het is eigenlijk een kerkje. Maar het is gewoon een theater geworden. En ze hebben daar ook, ze draaien films. Dus de akoestiek moet sowieso heel goed zijn. En dat is daar echt prachtig. Ja. Goed, de naam vol al even. Vertel even wat meer over de dame die op 4 oktober op Snijtemikje bij hem spelen zal. Ja, dan hebben we Eline Gemerts. En wij hebben een aantal jaren geleden met haar wat vaker gespeeld. En dat was altijd hartstikke goed. En zij zou vorig seizoen ook al komen. Maar toen had ze last van de stembanden. En daar is ze aan geopereerd. En nu klinkt ze als een jonge meid van 12. Soul. Echt een soul. Ja, ze heeft een hele mooie, warme, lage stem. Is dat een stijl die jongen spreekt, Johannes? Ja, tuurlijk. Ja. Van oudsher, hè? Van oudsher, ja, zeker. Ja. De rest van het hier, helemaal wat nam. Dus elke keer wel weer op die verse snijden. Op in een uitzondering, nee dus. Ja, dus dit jaar hebben we 3 concerten. Dus de derde is dan met die Bluegrass kwartet, Postmodern Clarity. Wij speelden met Jack Botten op een festival in Nes. En die boys die speelden daar ook. En toen dachten wij van we moeten toch maar wat samen doen. Die zijn jonge jongens. Ze zijn net van het conservatorium af. Ja. En die hebben ook heel veel zin daarin. Dus het is heel leuk. Ja. Maar het seizoen is wel los. Ja. Nogmaals, 4 oktober de eerste. Daarna gewoon op Snijtemikje. Wissel een uur of 3 ook. Ja, 3 uur beginnen. Kaartjes krijgen via de site van Milûk. Milûk.nl. Nou, kijk. Dus moet goed komen. En had je huiswerk al doen voor de eerst? Wat heb ik? Ben je al klaar met huiswerk? Zo goed als. Zo goed als? Ja. Oké, ik ben helemaal bereid. Leuk om te winnen, Johannes. Rob, dank u wel. Ja, bedankt. teäter Milûk, nogmaals, op internet is de site te vinden. Dan kun je sowieso wat foto's zien en wat voor gebouwd is als er nooit best. Snijtemikje is fantastisch, geweldige muzikanten. En de lol in muziekmeisjes stiert boppen alles. En de agenda kun je sterk oplezen. Dus geen vooral, nee, de heren en in je dame, in dit geval op 4 oktober. Wij hebben trom en muziek, internationale gasten. Mei Andert Tysma had dan Friese roots. Deze heren komen gewoon uit Engeland. The Drops of Green, live in Noardewyn. As down the glen came McAlpine's men, their shovels slung behind them. It was in the pub, they drank their sup. It's up in the spine, you will find them. They sweated blood, they washed down mud with pints, with quarts of beer. And now we're on the road again with McAlpine's Fusiliers. I stripped to the skin with the darky fin, way down upon the Isle of Rain. With the horse face tool, I knew their rule, no money to stop for rain. McAlpine's god was a well-filled hod, her shoulders cut to bits and steered. And woe to he if you look for tea with McAlpine's Fusiliers. I remember the day the Bear O'Shea fell into a concrete stairs. What the horseface said when he saw him dead, but it isn't what the rich would call prayers. I'm a navvy short, was his one retort. It fell onto my ears. When the going gets rough, I must be tough with McAlpine's Fusilier. I've worked till the sweat has had me bet with Russian, Czech and Pole. Shuddering jams up in the hydro dams or underneath the Thames in a hole. I've crafted hard and I've got my cards with many gangers' fists
Christ across the air. If you pride your life, don't join by Christ with the Alpine Fusiliers. If you love your wife, don't join by Christ with the Alpine Fusiliers. Drops of Green. Ja, Engels gasten. Samen maar even in deze studio. Je mag mij al even zien. We gaan even een liedje schakeling maken qua sfeer, qua muziek. Maar ik ben blij dat hij er is. Andert Tysma. Tiet Vlien kreeg een tip. Maar dit mag eens even luisteren. Hele sfeervolle, fantastische muziek. En toen kwam ik achter een bijzonder verhaal. Van een man die trouwens in 18 in Noardewyn had. Die in Berlijn zitten had, Amsterdam. En mooie muziek maakt. Maar ja, dat gaat hij nou live bij ons in de studio doen. Maar eerst maar even een piep vol praten, Andert. Leuk, dat is de best. Versteest u de beste Liewalder, Amsterdammer, Berliner? Ik ken wel een lidsbissie Fries, alleen ik ken het net de hele tijd praten. Praat mooi Nederlands. Versteest het? Ja, ik versta het wel goed. Ja. Eerst maar even nog die muziek. Ja, ik wil alleen nog gek voor die kabels. Ja. Hoe is het ooit begonnen? Nou ja, het is 2 jaar geleden begonnen. Toen begreep ik er echt helemaal niks van. Toen kreeg ik er geen geluid uit. En nu krijg ik er een beetje geluid uit. En nu is het iets beter te controleren. Ja. Waar is het mij begonnen? Qua muziek? Mijn smaak, mij een artiest of hast wat jet op de radio? Ja, zeker. Het is allemaal begonnen in Leeuwarden. Dan speelde ik piano bij Stichting Improvisatie Leeuwarden. Of eigenlijk is het begonnen bij mijn pianolerares, Danny. Shout-out to Danny. En toen op een gegeven moment kwam er een drummer bij mij en die introduceerde me met funk en Sly and the Family Stone, Bootsy Collins. Daar is het allemaal mee begonnen. Ja. Hoe de omslag maken naar, ik zeg maar even, elektronische, sfeervolle. Het is net helemaal minimal in dat opzicht. Nee. Maar het zit wel een beetje in die hoek, hè? Ja, dat is voor mij eigenlijk ook wel een beetje een raadsel van hoe het deze kant op is gekomen. Maar ik ben op een gegeven moment, ik woonde in Amsterdam en toen ben ik naar Berlijn verhuisd. En eigenlijk uit een soort frustratie dat ik niet goed mijn eigen bas op kon nemen, ben ik begonnen met leren produceren. Ja. En toen kwam deze sferische dingen kwamen er allemaal uit. Nou, dit is eigenlijk wel, ik vind het wel leuk. En laat ik dit maar verder uitwerken. En toen kwam COVID. En toen had ik heel veel tijd om dat verder uit te werken. En was er opeens een plaat. En die heb ik toen verstuurd naar een label. Naar verschillende labels. En eentje in België, RNS Records, die wilde toen uitbrengen. Zo is het ontstaan. Wat ik wel heel aardig vind, dat is natuurlijk mensen die wat in de minimalistische hoek zitten op de piano en de oren zit dan wat in het elektronische. Het is voor jou een bewuste keuze om beide te combineren. Het akoestische met het elektronische. Ja, dat zeker. Dus echt dat elektro-akoestische, dat vind ik ook heel interessant. Ook om te kijken hoe je die verschillende geluiden bij elkaar kan brengen. Maar in alle eerlijkheid is het nog wel echt een zoektocht van hoe ik dat dan live moet gaan verkondigen. Want het is best, technisch gezien is het ook best wel ingewikkeld. Budgetair is het ook best wel ingewikkeld soms om te vragen om een piano. Ja. Een piano meenemen is bijna onmogelijk. Zeker zo niet. Ja, zeker. Dat is een hele mooie trouwens. Echt heel mooi. Dus dat is nog wel een beetje een zoektocht. Maar ik ben nu in de afgelopen maanden, ik heb laatst een show gedaan met een Franse ambient artiest. En toen speelde ik eigenlijk alleen maar weer piano. En toen dacht ik, dit is toch eigenlijk wel, ik wil dit er toch wel in hebben. Dat is toch wel heel mooi. En ik kan er wel heel veel van mezelf in kwijt. Dus, ja. Ik roep al wat teksten, ambient, minimal. Welke hoeken is Justy zelf, tenminste net qua optredens en qua scene, want treedt regelmatig ik op. West is dan? Ja, dat is ook een ingewikkelde vraag. Daar ben ik ook nog niet helemaal over uit. Ja, leuk man. Dus dat maakt het spannend. Het is een zoektocht inderdaad, ja. Maar dat is ook het leuke inderdaad. Maar ambient zou ik wel willen zeggen. Experimenteel ook wel willen zeggen. Neoclassiek, daar valt vooral mijn eerste album valt er een beetje onder. Alleen dat is ook een beetje dat voelt soms een beetje als een belemmerende genre-titel. Dus ik zou zeggen ambient elektronisch. 12 albums, ben ik klaar? Nou, dingen. Neem nog wel even door. Dus Hanna, ik het goed uitsprek? Henna. Ja. Henna. Ja, klopt. Waar komt die titel bij? Ja, nou, het is eigenlijk. Ik was toen een beetje op zoek naar of ik was veel muziek aan het luisteren en toen dacht ik van, kun je nou horen of iets door een mannelijke componist wordt geschreven of door een vrouwelijke componist?
En ik denk soms van wel. Maar dat vond ik juist wel interessant. Dus het was eigenlijk een beetje een zoektocht naar mijn eigen vrouwelijke kant. En henna vond ik een hele mooie naam. Het is een referentie naar een Japanse actiefilm uit de jaren 90 of zo. En daar hebben we hele mooie strijkers. En die strijkers die ik erop heb staan, zijn daar door geïnspireerd. En henna is een hele universele naam voor vrouwen in de Arabische wereld, in heel veel dingen. Dus het was ook nog eens heel inclusief. Dus ik vond die match van dingen bij elkaar vond ik heel mooi. Dus daarom heet het zo. En over de maanden met een album ook? Ja, daar ben ik nu druk mee bezig inderdaad. Dus ik ga weer veel op en neer tussen Berlijn en Amsterdam. Ik ben met de Amerikaanse jongen Brian ben ik in het Funkhaus bezig om een nieuw album te schrijven. Dan kostbaar is weg. Hartstikke mooi. We laten hem again. Nee, hij moet nog even spelen. Sfeervol, absoluut. Mooi, ja. Ambient, minimal, neem het maar hoe ze het nemen wordt. Ik vind het in ieder geval heel mooi. En ik ben blij dat hij er is. Andert Tysma, live in Noardewyn.
Een bijzonder artiest, een bijzondere producer is namelijk. En ook een muzikant, Andert Tysma dus, met Frieske roots. En intussen verhuizen naar Amsterdam, met zo'n tussenstap in Berlijn. Of we toch hoe internationaal aan hem. Ja, ik heb een geweldige band hier, de Drops of Green. Ze komt hier allemaal bij. Ik sleep mijn lesbril op, want ik had de naam net al in paraat. Ross, James, David, Robbie en Willie. Is that okay or not? How you doing? Good, great. Goed. Oh, Great to be here. you speak Dutch? No. No. You speak Dutch? No. No, are you? No, it just sounds like. Oké, en deze man ken ik. Dit is Robbie. We kennen hem van de Kilkennys natuurlijk. Welcome to the show. How you doing? Thanks very much. Yeah, all good. Yeah. Delighted to be over in Friesland. Yeah. Yeah, we're looking forward to a few gigs. Yeah. What's the story of Drops of Green? Drops the Green. We're together. Well, the lads are together about over 10 years, and they played over in Florida in Disneyland. Okay. And then they picked myself and the guy from Austria. Yeah. We found him on the streets, so we brought him with us, and he fitted in well. You're so noble. Yeah, always was. No, so we're very busy. We do a lot of touring in Ireland, and then thanks to Dave, we're after kind of branching out to the Netherlands and Denmark, and hopefully now Germany and just different Austria maybe. Okay, you're still building up. Yeah, that's what it is. Slow steps, but we're getting there. Yeah. How did it start? Started back in 2014. We got a few gigs out in America, as Robbie was saying. Yeah. So we put In Disney? in Disney World. Yeah, in Florida. We're out there for. How does that work? I don't know. We're out there for. They call you and... Yeah, we just show up. Mickey Mouse gives us a call. Yeah, yeah. And And you believed it? yeah. We get a few Mickey Mouses around the place. But we went out for 6 months, and we got to know a load of people out there, meeting all different musicians, and came home, started gigging. Yeah. That's the way it has been. Yeah. Okay. And you started with the style of music you play now? Yeah, always into kind of Irish ballads, big Dubliners fans and stuff. So Like that, yeah. Yeah, it's a big tradition. And it's popular, isn't it? It's actually more popular now than. Is it growing? Yeah, especially in Ireland, because Ireland was probably the last place in the world to actually appreciate Irish folk music. Yeah. You have to come to Holland. Was it the kind of self-hate or something like I that? don't know what it was. It was kind of, now it's cool. Yeah. Like, it's cool to be playing Irish instruments. Yeah. And all the popular bands now back in Ireland, it's all banjos, guitars. You know, it's not your rock or your rave music or dance music. It's actually folk music. It's unbelievable at the moment. And also, it's happening with your language, isn't it? Yeah, it is. Yeah, the Irish language. Thanks to Kneecap? Yeah, Kneecap, yeah. But look... I know the guys. Yeah, it's brilliant. But it's cool now to be able to speak Irish, you know, which none of us can really speak Irish, barely speak English. You drink like Irish. Hey, That's old school, isn't it? don't put that on television. I'm not supposed to be drinking, so... But it's a kind of new trend. It's modern to be Irish. it is now. Yeah, as Robbie was saying, all the younger generations are coming up wanting to sing Irish songs and sing folk songs. Brilliant. Yeah, excellent. You went into the studio a couple of times? Yeah, we've been in the studio a few times. We have a couple of albums. We're in the studio at the minute. We're hoping to have a brand new album out in March for Paddy's weekend. So With traditionals, or do you write your own songs? we write our own couple of songs, yeah. But this is mainly kind of just bringing it back to where we started, the old ballads, and our own twist on them. It's old school and new school at one time, isn't it? All mixed together. Yeah, it's brilliant. Yeah. Really looking forward to it. Modern way of playing. Okay, Holland, Netherlands. So Europe, here we come. Yeah, anywhere that will take us, we're going to go. Yeah. So we're back in... we're actually coming to the Netherlands in... November, isn't it? No, February. February. Yeah. So we'll have all our details up on our website and our social medias with all the places that we're going. Franeker. Do you the Franeker and Franeker, yeah. I'm too embarrassed to name it. You could just see. No, I like to. No, I have them all wrote down here, but I'm not going to. Berghem. Yeah. Berghem, yeah. Yeah, that's. I am from Berghem. Yeah, you come to the gig. Yeah, I will, man. Sing. Yeah. Sing. Nah, not me. No, you don't want to do that. You can be like Kneecap, wear the balaclava. With a Frisian flag. With a Frisian flag, yeah, that's what we might do. You will be back in February for more gigs. For more gigs, yeah. And then, look, we're working with Dave, and we have Denmark. We have a big tour in Denmark coming up as well next September as well. So, look, the world is our oyster at the moment. I'm more than happy here. I don't let you go because
please play a couple of songs here in the studio. Ik kon niet zeggen, ja, geweldig dat ze hier binnen. All the way from Ireland. Het is weer helemaal populair, dus zelfs ik in Ierland. Ik ben blij dat ze er binnen. Nogmaals, februari komen ze weer naar Friesland daar van Noordel optredens. Sjog even op de site van die man van waar. En ik weet in ieder geval in Burgum, dus bij deze. Dit is live in Noardewyn. Drops of Green. Oh, my name it is Sam Hall. Chimney sweep, chimney sweep. Oh, my name it is Sam Hall. Chimney sweep. Oh, my name it is Sam Hall. And I rob both great and small. And my neck will pay for all. When I die, and my neck will pay for all. When I die, I have 20 pounds in store. That's not all, that's not all. I have 20 pounds in store. That's not all. I have 20 pounds in store, and a cropper 20 more. For the rich must help the poor. So must I, so must I. For the rich must help the poor. So must I. Oh, they took me to Coot Hill. In a cart, in a cart. Oh, they took me to Coot Hill. In a cart. Oh, they took me to Coot Hill. And I stopped to make my will. For the best of friends must part. So must I, so must I. For the best of friends must part, so must I. Up the ladder I did grow. That's no joke, that's no joke. Up the ladder I did grow. That's no joke. Up the ladder I did grow. And the hangman pulled the rope. Oh, and ne'er a word I spoke. Tumbling down, tumbling down. Oh, and ne'er a word I spoke. Tumbling down. Oh, my name it is Sam Hall. Chimney sweep, chimney sweep. Oh, my name it is Sam Hall. Chimney sweep. Oh, my name it is Sam Hall. And I've rubbed great and small. And my neck will pay for all. When I die, when I die. And my neck will pay for all. When I die. Oh, my name it is Sam Hall. Chimney sweep. Februari komen ze weer om naar Friesland onder oren. Mijn optredens in Burgum en in Frens. Ik had toen de Drops of Green. Ja, daar ben je absoluut blij van. Ik word wel blij van die hele sfeervolle muziek van Andert Tysma. Bijzonder verhaal, no? Jongen uit Ljouwert, komt in Berlijn te wonen, Amsterdam. Maakt het, fantastische muziek, vind ik persoonlijk. En we krijgen nog hier een nummer van hem. Na je weekend ben we er gewoon bij. We zijn natuurlijk alle werkdagen op de radio. En we zijn elke weekend op televisie. En natuurlijk ook nog op de verschillende internetplatforms. Nog een keer, Andert Tysma live in Noardewyn.
Cool.